We gaan besluiten, dames en heren, met Need the Shelter of Your Eyes. In the shelter of your eyes, I finally learned my song. Took so long to realize, just to make it all alone. Words are only what they say, but this feeling isn't wrong. I'm so glad I found a way. It's good to be where I belong. And I'm gonna stay right here, 'cause I'm in rhythm with your mind. Tune out the world and rest my head. Need a shelter of your eyes. Ja, beste mensen, het zit er weer op voor de formatie Early Bird. We hebben hier een hele gezellige avond beleefd, mag ik wel zeggen. Ik hoop van u ook. Ik wil graag van deze gelegenheid gebruik maken om de bandleden, voor zover u ze nog niet volledig kent, aan u voor te stellen. Bassist, kom eens even in het licht, Pieter. Pieter Palstra, dames en heren. Achter de piano zit, zoals gewoonlijk, Bert Piek. Onze solo-gitarist naast mij, Ronald Uitterwaal. Steelgitarist Meine Bruinsma. En achter mij zit onze drummer Leo Roodhof. Zangeres Ciska van de Meer. En onze zanger Hendrik Waringa. Dank u wel. En natuurlijk de gebroeders Plat. Ze hebben weer een geweldige klus gehad, dames en heren, maar ze hebben het weer geklaard. Hans en Wim Plat. Ja, natuurlijk. Frans Bayon die zit er ook. Ook niet uitpoetsen. Frans, bedankt hè. Verder in de zaal Karin, bedankt hè. En natuurlijk Eaglefield. Ah, die heb ik al gehad, jong. Yes, sir. Sure. Bezo, ook bedankt hè. Willem Fokke en er is nog iemand bij, maar ik ken de naam zo vlug niet uitspreken. Andries. Andries. Jongens, bedankt. We horen het wel. En natuurlijk achter in de zaal de mensen van de fanclub. Onder leiding van Johanna en Ietje Braat. Loop nog even bij langs, dames en heren, als u straks naar huis gaat. Misschien is er nog wel iets voor u bij.
Beste mensen, dit was het dan weer. Early Bird met country music. We wensen u wel thuis en graag tot ziens. Dank u.